We zien ze vaker in ons straatbeeld of bij incidenten. Maar wat is nou het verschil tussen deze zogenoemde rapid responder en onze gewone ambulances? We zijn hier enkele jaren geleden mee begonnen, omdat we merken dat er een hoge vraag of een grotere vraag naar 112 is door de burgers in het algemeen. En dat betekent dat er ook een hoop mensen eigenlijk op het moment dat we de hulp gaan verlenen, dat blijkt dat ze niet vervoerd hoeven te worden. Dus eigenlijk is de auto een beetje in het leven geroepen om te gaan kijken bij mensen die mogelijk dat eerst de ernst moet worden ingeschat van de situatie. En dat gaan wij dan doen. Dus dat is enerzijds, dus het kan voor mensen zijn waarvan de hulp gewoon samen met de thuiszorg of met de huisarts kan worden afgerond. Of met de mantelzorg. Anderzijds is er nog wel een andere indicatie en dat is juist assisteren bij de wat ernstigere dingen. Dus dat kan bij reanimaties zijn of grote ongevallen. En andere ernstige dingen kan je dan aan denken. En dan zijn we meer assisterend bij de collega's van de wat we dan noemen de gewone spoedambulance. Ja. De rapid responder verpleegkundigen zijn gewoon spoedambulanceverpleegkundigen. En je doet een aanvullende rijopleiding, zodat je mag rijden met optische en geluidssignalen. Dus die training zit erbij. En verder oefenen we wel soms wat skills, zodat je goed getraind blijft in het opstarten van dingen die je alleen tegenkomt. En dus ook alleen zal moeten oplossen, of in ieder geval alleen zal moeten aanvangen. Na afloop van deze opname moest Nienke gelijk weer op pad.